Goedenavond, het is zaterdag 20 november. Welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws en ook het weerbericht van vandaag. We hebben 40.000 folders laten drukken. Nou ja, die kunnen regelrecht de papierbak in. Vuurwerkverkopers zijn overvallen door het vuurwerkverbod dat door het kabinet is ingesteld. Ondernemers waren al druk in de weer met de voorbereidingen van de verkoop en het in orde maken van de vergunningen. Een sprinklerinstallatie, ja, dat moet onderhoud moet dat hebben. Eigenlijk vanaf dit gedeelte tot aan de pomp is helemaal nieuw. Dat hebben ze 14 dagen geleden gedaan. En geen omzet. Nee, nou ja, een klein beetje omzet van categorie 1, wat we nog hebben liggen. Dat mag dan nog verkocht worden. Het is een pleister op de wonden. Maar Zeeuwse burgemeesters vinden het vuurwerkverbod niet meer dan logisch. En wat mij betreft ook een onvermijdelijk besluit. Als je ziet hoe de druk op de zorg aan het oplopen is. Ja, dan kunnen we wat we in een normale vuurwerknacht zien. Hè? Meer dan 1000 slachtoffers die ook klinisch behandeld moeten worden. Dat kunnen we er echt niet bij gebruiken. Over het algemeen zijn de ondernemers niet volledig afhankelijk van de vuurwerkverkoop. Want de rest van het jaar handelen ze voornamelijk bijvoorbeeld in tuinspullen of in fietsen. Maar de verkoop van vuurwerk is een welkome aanvulling op de jaaromzet. Want in die paar dagen tijd aan het einde van het jaar wordt al snel 10 tot 20% van de jaaromzet gehaald. En ondernemers vrezen nu zelfs al dat die omzet nooit meer terugkomt. Vuurwerk is een discutabel iets de laatste jaren. En dat we toch angstig zijn dat er een totaalverbod gaat komen. Maar dat is nu niet aan de orde. Nu is gewoon aan de orde het verlichten van de druk op de zorg. En ik denk dat veel mensen misschien nog niet ervaren van hoezeer het nodig is om die druk te verlichten. Want dat zijn echt sombere scenario's richting eind van het jaar. En dan moeten we alles eraan doen om dat te voorkomen. Afgelopen week ging het 2 keer mis op deze rotonde bij het stadskantoor van Goes. Donderdag werd er een fietser aangereden door een personenauto. Op woensdag werd door een auto een snorfietser geraakt. Mensen die dit punt vaak passeren zijn niet verrast. Levensgevaarlijk is deze rotondes. Dagelijks kunnen er eigenlijk hier ongelukken gebeuren. Onoverzichtelijk. Voor de fiets is het in principe wel makkelijk, want je hebt voorrang. Maar ja, die krijg je bijna nooit. Ik vind hem niet veilig. Het is onoverzichtelijk en je moet echt heel goed kijken. Je moet echt heel goed met de vinger uitsteken, dat ze hem ook goed zien. En ik had ook een paar keer gehad dat je dan echt zelf moet stoppen, omdat ze niet opletten. Nou, ik vind hem zelf wel redelijk. Maar de automobilisten rijden nogal vaak door. En het zou goed zijn als er van die speciale knipperlichten komen. Als er een fietser aankomt, je ziet op meerdere plekken dat dat zo is. Dat zou hier ook goed zijn. De gemeente Goes laat in een reactie weten dat ze het enorm betreurt dat er de afgelopen week 2 ongevallen zijn gebeurd op de rotonde. De gemeente heeft deze maand na eerdere signalen de verkeersveiligheid van de rotonde opnieuw laten onderzoeken. Naar aanleiding van dat onderzoek worden er mogelijk aanpassingen gedaan. De onderzoeksresultaten worden half december verwacht. De provincie Zeeland gaat opnieuw proberen om een etappe van de Tour de France binnen te halen. Dat zou in 2024 of 2025 moeten gebeuren. Rotterdam en Den Haag willen in een van die jaren samen de start van de Tour organiseren. En het provinciebestuur schrijft aan Provinciale Staten dat Zeeland daar graag bij aan zal haken. Volgens het provinciebestuur past een etappe van de Tour de France met een aankomst of doorkomst in Zeeland in het sportbeleid. In Zouterlanden zijn vandaag de tegels geplaatst voor de winnaars van de kustmarathon van dit jaar. Bij de mannen won Tim Pleijten uit Vlissingen, net als in 2016 en 2019. Ik had natuurlijk al 2 tegeltjes liggen waar ik enorm trots op was. En als het dan dit jaar weer door kon gaan naar een jaar niet, dan is het zo leuk als je nu inderdaad weer een 3e tegel kan leggen. Dat is echt super gaaf, super gaaf. En ook Samantha Luitwieder uit Vlissingen is blij met de tegel. Zij won met overmacht en voor de 2e keer de kustmarathon. En volgend jaar weer? Zeker. En ook weer een tegel hier? Laten we het hopen. Het meest opvallende moment bij Hoek te Leden in de 3e divisie is na een uur spelen. De stand is 0-0 en keeper De Vries van de ploeg uit Sassenheim heeft dan een discriminerende opmerking gemaakt naar Jonathan Constantia, speler van Hoek. Er ontstaat tumult op het veld en de keeper krijgt ook een rode kaart van scheidsrechter Niels Boel uit Vlissingen. Dat gebeurt hier. En de keeper biedt gelijk zijn excuses aan voor zijn opmerking. Dit is scheidsrechter Niels Boel. Maar Jonathan Constantia legt uit wat er gebeurd is. De keeper rende de goal uit en ik weet niet wat hij maar riep op dat moment. En ik zei, ga gewoon in je goal staan, clown. En toen riep hij, je moet je bek houden, zwartkop.
De enige oplossing is denk ik, ik vind gewoon dat je met schorsingen moet werken. Maar echt langdurige schorsingen, want ze spelen wel met de regenboog aanvoerdersband. Maar ja, je noemt me wel een zwartkop. Terlede moet dan verder met een man minder na de rode kaart. De stand is op dat moment 0-0. Hoek is wel iets beter, maar komt toch op een 0-1 achterstand. 1 minuut voor tijd is het Shaquille Prior die het winnende doelpunt maakt. Terlede wint. En dat is een vervelend debuut in allerlei opzichten voor de nieuwe trainer van Hoek, Steven de Groot. Het was vandaag een beetje een grijze, sombere dag met veel bewolking. Bij een temperatuur van 11 graden en het bleef droog vandaag. Vannacht, en het begint eigenlijk laat vanavond al, krijgen we te maken met een regengebied wat over ons heen zal trekken. Het kwik ligt daarbij rond 9 à 10 graden bij een matige westenwind. Morgen, na dit regengebied, komen we aan de achterkant in de koudere lucht terecht, achter het polaire front. En dat betekent dat we te maken gaan krijgen met buien en ook opklaringen. Dus de zon komt geregeld tevoorschijn. Maar we hebben ook een stevige noordwest tot noord draaiende wind. En het wordt kouder met in de ochtend nog een temperatuur van 8 à 9 graden. Maar in de middag een temperatuur die verder daalt naar 7 graden. En bij de buien is dan kans op een beetje hagel, omdat het kouder wordt, ook in de bovenlucht. Maandag hebben we te maken met een hoge drukgebied ten westen van Schotland. En dat zorgt ervoor dat wij een frisse, maar zonnige dag tegemoet kunnen gaan zien. Met maxima rond 6 of 7 graden. En daarna blijft het vrij rustig en droog, maar ook wat bewolkter najaarsweer. Tot zover het nieuws van vandaag in Zeeland en ook het weerbericht. Zometeen dan ben ik bij u terug met Zeeland de Week. Dat is een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen dagen.